We gaan vandaag orders lopen. En wij zijn heel erg benieuwd of jij het in je hebt, ja, om deze orders gewoon helemaal correct te lopen. Wat denk je zelf? Nou, ik moet het nog maar zien. Dit hele karretje mag jij vullen. En er moet behoorlijk wat gebeuren. Dus kom maar op. Ik ga beginnen. B9. Haha, mooi. Erin. Hierin. Hop. BZ 0403. Yes! Ik heb hem. CF. Hey Elwin, de zweep wacht er wel even over. Gaat niet snel genoeg? Nee, Oké. Oeh. flink hard doorgewerkt. Absoluut, daar zijn we heel blij mee. Nou, dat zweepje heeft wel geholpen. Ja, absoluut, absoluut. Dat was ook wel even nodig. Ja. Hey, nu heb ik mijn deel gedaan. Ja. Ik heb begrepen dat jij ook nog wat voor Lutje geluk hebt. Zeker, zeker. Wij doen ook een mooie bijdrage. En bij deze wil ik jou €300 overhandigen. Ah, geweldig man. Super, Nou, ik ben back af. Ik ga lekker naar huis. heel goed.